kundige centrum Nunspeet. Ik kort het even af, want anders dan, ik moet er zoveel praten vandaag. Maar het gaat goed met deze dames. Lucie, Saskia en mooi is dat het juist niet afkort. En dan pak je hier die kopjes. Ik hoor het even af, nee. En 4 is voor elkaar dus. Dan gaan we kijken, we gaan loeren. 3 en 4. Ah, binnen door buitenom. Het wordt super spannend, we weten wie het is. Maar ze moeten nog een rondje, hoor, jammer. En we gaan kijken, we gaan loeren. Lucie ging daar even als derde over de fiets in die 4e plaats. Die lag van elkaar heen. Oké, Milène met plaat nummer 8. Die lijkt daar ook de koppositie eerst te gaan doen. Zij pakt hier de kopwerk weer. De tijdlijn even zeggen, wat een super tijd. Nou, dus als je eraan moet, kan er misschien wel eens een snelste tijd worden. We gaan kijken, we gaan loeren. Dames! De hazen zijn weg. De Nederlands kampioen is weer in de baan. Hij laat kijken, zullen we even zien. De man in de blauwe trui. Mike Olgegen, die doet het kopwerk. Maar dat gaan ze niet meer inhalen. Dat kan haast niet meer lukken. De Milène wat is het? Karin wat is het? Ze komen van de eerste, komt de